Heerlijke zomer. Naast zingen ook lekker druk bezig geweest met andere projecten eigenlijk. Ik heb wat singles voor andere mensen geschreven. En eigenlijk daarnaast ook nog 2 singles zelf uitgebracht. Dus drukke zomer. En je huidige single, daar is iets bijzonders mee aan de hand. Het liedje komt uit Spanje en dan is jouw Nederlandse versie in Spanje een soort van hit aan het worden. Nou ja, de reacties, de band die komt inderdaad origineel uit Spanje. En ik open op een gegeven moment een week nadat ik mijn single heb uitgebracht, open ik Twitter. Allemaal berichten binnen dat ze er helemaal niks van verstaan wat ik zing. Maar dat ze het een geweldig gezellige versie vinden, dus dat is wel heel positief. Ik verwacht er eigenlijk altijd zo min mogelijk van. Mijn hoop is altijd wel hoog, maar je verwachtingen, ja. En nu dat hij ook in Spanje gewoon gedraaid wordt, is voor mij wel, dat is inderdaad wel een mijlpaal. Vanaf half december begint het echt in Oostenrijk weer. Als de eerste sneeuw begint te vallen, dan begint het bij mij alweer te kriebelen. En we hebben nu weer eigenlijk de hele wintertour alweer helemaal rond. Dus we gaan 5 dagen in de week, 4 maanden lang toeren we Oostenrijk rond. Oostenrijk is, moet je zo zien, dat is geboren uit hobby. En ik ging er altijd al ieder jaar 1-2 weken lekker skiën. Ja, en nu kan ik het hele jaar skiën en dan moet ik ook nog s'avonds zingen op de leukste plekken van Oostenrijk en op de gezelligste plekken van Oostenrijk. Dus ja, dat is redelijk wat tijd voor mezelf, vind ik. Het is niet zo heel vervelend om Tom Haver te zijn, volgens mij. Nee. Nee, daar kan ik kort en bondig over zijn. Letterlijk heb ik van mijn hobby mijn werk gemaakt. En daarnaast is het gewoon een... iets wat ik zelf heel graag doe. Skiën combineren met zingen en alles erin erop en eraan. En wat wil je nog meer?